hun e-mails op. Het enige verschil is dat dat voortaan gaat gefaciliteerd worden door het bestuur met de ter beschikkingstelling van materiaal. Daardoor dat we dat nu op ons eigen materiaal volgen. En ik denk dat er genoeg gezond verstand is bij de leden van het MT om zelf te beoordelen op welke momenten ze dat opvolgen en niet. Dus ik verwacht daar geen groot verschil met de huidige situatie over. Voor wat betreft e-mail policy, internet en e-mail policy, zou dat inderdaad kunnen dat we die zeer kortelings ook nog aanpassen aan de nieuwe gegevens, smartphones, tablets enzovoort. Er is nog, denk ik, vorige week op het MT, naar aanleiding van een interne controleonderzoek, vastgesteld dat die policy aanpassing, actualisering nodig is wat dat betreft. Dus ik verwacht ook wel dat we dat binnenkort op onze agenda zetten. En de vraag in verband met de gemeenteraad zelf. Ik denk dat we met de introductie van ons nieuwe meeting-net-programma, een opvolger van het huidige notulenbeheer, nog geen stap zetten richting digitalisering van de gemeenteraad, maar wel met de daaropvolgende stap, de meeting mobile. Dus we gaan eerst over naar meetingnet. De gemeenteraad heeft al lastig goedgekeurd en het college heeft die gunning al gedaan. We gaan die omvorming, ik denk rond de zomer ongeveer realiseren of iets na de zomer. En dat is een eerste stap richting volledige digitalisering van de gemeenteraad, hopelijk ook met inbegrip van de stemmingen. Maar dat is nog een volgende stap en er zijn nog geen officiële beslissingen over, alleen kijken we al wel in die richting. Dank u wel, secretaris. Ja, als er een MT die toch zou weigeren om daarop in te stappen? Ik denk dat het een aanbeveling is en zeker geen verplichting. Ik denk niet dat als een verplichting in de tekst staat, maar wel als een mogelijkheid om het beter op te volgen.